Mulder en Mulder, mag ik jullie allereerst becomplimenteren met de geweldige nieuwe single met clip. Ja, dankjewel. Hij gaat hartstikke goed en er wordt ook bij TV Oranje veel gedraaid, zie ik. En we krijgen leuke reacties op. En de tekst korte dagen, lange nachten. Dit keer hebben we eens een keer omgedraaid. Maar merendeel in de zomer worden de dagen langer en de nachten korter. Alleen als je goed naar de tekst luistert, dan weet je wel waarom het korte dagen, lange nacht is geworden. Het is wel weer wat anders dan wat we gedaan hebben hiervoor. Maar toch wel weer herkenbaar. En ja, voor de zomer is dat natuurlijk hartstikke geslaagd. Het weer zit mee. Dus dat is al een voordeel. Als het nou alleen maar regent, dan wil het niet echt natuurlijk. Maar zomerse plaat met zomers weer, dus dat moet lukken. Nou zien we je in de clip al een beetje oefenen op een accordeon. Ja, maar dat was gewoon helemaal ruk. Daar kan ik helemaal niks van. En dat was natuurlijk ook een beetje het grapje. En ja, ik kan wel iets bespelen, maar een accordeon, dat gaat me niet lukken. Dat is Wat kan je wel bespelen? Vroeger heb ik op keyboardles gezeten. En ja, dat kan ik een beetje. We zijn druk bezig met een nieuwe single. En die zal ergens zo begin september denk ik zal die uitkomen. En ook dat wordt weer een verfrissend liedje natuurlijk. En we zijn druk bezig met het album en dat komt in het, volgens mij januari 2011. Ik kan me voorstellen dat als jullie inderdaad optredens hebben ver weg, dat jullie dan zeggen, ach weet je wat, we maken er een weekendje weg van. Nou, een weekendje weg, dat zal niet, maar het is altijd wel een gezellig dagje als er leuke dingen zijn. Wesley had het net al gezegd. Om ook eens een keer met z'n allen te gaan. En het is ook leuk als ze weten waar je mee bezig bent en andere mensen ontmoeten. Dus met de familie is het altijd leuk om op stap te zijn. Het is best een onregelmatig vak en altijd onderweg en dingen doen. En als je de steun van thuis niet hebt, ja, dan zijn Mulder en Mulder zijn ook niet, heb je nodig. Dan weten we dat die steun bij je vader goed zit. Hoe zit het met jouw liefde inmiddels? Ja, ik ben nog steeds alleen. Dat wil maar niet lukken. En ik woon op mezelf natuurlijk nou. En dus de enige steun die ik heb is van Humme, mijn hond. En ik kom natuurlijk ook wel eens bij hun thuis regelmatig. Maar ik ben nog steeds alleen. Dus laten we een oproep doen aan alle. Dat hebben we al een keer gedaan, maar er kwam volgens mij weinig reactie op. Het is gewoon huilen met de pet op voor Wesley.